Zo af en toe opruimen kan geen kwaad. Dat geldt ook voor je pc. In de loop der tijd heb je heel wat programma's geïnstalleerd. Een deel daarvan gebruik je al lang niet meer of heb je zelfs helemaal nooit gebruikt. Die programma's kun je het best verwijderen. Dat kan op de standaard manier in Windows 10, maar als het om een of andere manier niet lukt, kun je bijvoorbeeld Geek Uninstaller gebruiken. Hoe je hiermee kunt werken, zie je in deze how-to. Eerst even de standaard manier. Je gaat naar de instellingen en je kiest apps. Bij apps en onderdelen verschijnt een lijst van geïnstalleerde software. Je selecteert een programma en kiest verwijderen. Soms verschijnt er een wizard. Er is echter software dat zich niet op deze manier laat verwijderen. Dan kun je het beste een extern programma gebruiken, zoals Geek Uninstaller. Ik ben gesurfd naar geekuninstaller.com/download. Voor persoonlijk gebruik is dit programma gratis. Hier download je een zipbestand van het programma. Het zipbestand wordt uitgepakt. Voor het gemak zet ik het op het bureaublad. Voor de zekerheid is het verstandig eerst een herstelpunt te maken. Klik op de startknop, typ herstel en kies herstelpunt maken. Klik onderaan op maken. Geef een naam op en maak het herstelpunt. Na enige tijd krijg je een melding dat het gelukt is. Klik op sluiten en sluit ook dit venster. In geval van nood kun je dit herstelpunt terugvinden bij systeemherstel. Het programma Geek is dus op het bureaublad geplaatst. Hier dubbelklik je erop. Je geeft, als dat nodig is, toestemming om wijzigingen aan te brengen. Je ziet een lijst met geïnstalleerde programma's. Je kunt eventueel sorteren op bijvoorbeeld installatiedatum. Kies het programma dat je wilt verwijderen en klik erop met de rechtermuisknop. Hier kies je geforceerd verwijderen en klik je op ja. De geselecteerde software wordt helemaal gewist, inclusief vermeldingen in het register. Soms worden er achtergebleven onderdelen gevonden. Ook deze verwijder je. Tot zover deze how-to over het verwijderen van software met Geek Uninstaller.